En zo lekker stil, hè? Ja, dat is niks, hè? Het bedrijf. Ik weet zo, het automaat, hè? Ja, precies. Hij had een traploze opschakeling. Ik ben nooit bij hem ridder 100. Dan ben je het plak op het gebied dat de centrale as loskomt, hè? De rondwij. We hebben nou kijken door Christ. Dat is wel in de burger. Is er een reactie zien hoe die bij hem dat ze ermee bezig zijn. Ja. Die ken ik het of zo, maar het is, dit is een lekker oploekend, kou op snelheid. En dat met elektriciteit. Ja, is alleen de band, de motor is net. Nee. Nee. Dat is van elkaar, ja. Het vroeger krasterrein. Het lade keel weer naar zucht, hè? Ik ga een mooi wc'tje. Hè? Ja. Maar naar de wc? Kijk eens allemaal hier, zeg. Ja. Dat niks is dit, je. Ja, ja. Zo, dus. Zit er de kraker, hè? Ja. Zo, die knipt die hem dan. Zit een keer skeren. Zie, dat is al heel wijd. En hier komt er. Ja. En daar zit dat paadje daar, hè? Dat wordt direct het fietspaadje, daar is onder de viaductje dat je even terug is. Dat is dat paadje direct. Ja. Dat komt van de westkant. Direct, hè? Ja. In no time zit er op een juiste rij van greep. Knipperlag maakt hem helemaal aan de oude zelf. Het is voor de bladskippenhouding, het is dikke mooi van dingetjes te plakken met elektrische auto. Ja. Dat is allemaal wel. De meeste luppel weg. Dan weer erbij.
Een filmpje van 4 minuten, jongen. Is je? Daar komt mijn zoon gewoon. Nou, dit is die... Kinderen er tussendoor. Ja, deze de oude genoeg goed tussen deze. Als je geen tijd, ik had hier wat mooi gentelen. Nee, ik mat voor. Dit oude mat wel dan. Oké, best. Ik vind het prachtig in Michael, Johan. Ja, hè? Ja. Ja, ja. Prachtfilmpje, dit wordt thuis.